Lieve kinderen en grote mensen. Ik wil jullie heel graag uitnodigen voor de muzikale familievoorstelling 4 jaargetijden met Angela Schijf. Een sprookje waarbij je ogen en oren tekort komt. Anna, waar ben je? Wat klinken die vogels mooi! Anna? Op de prachtige muziek van Antonio Vivaldi wordt het zomaar lente, zomer, herfst en winter in het spannende land van vrouw Holle. En nog iets anders, Duif. Wie is vrouw Holle? Hoe ziet ze eruit? Emma! Emma, help! Emma! Op zondag 4 november om 3 uur 's middags spelen wij in Theater de Maaspoort in Venlo. Tot dan! Tot dan! Tot dan. Tot dan! Tot dan! Tot dan! Tot dan! Tot dan! Tot dan!